fucking big. Wagwan hier dan om. Blow. Kijk in die zak. Blow. Oh, what a weekend it has been. Ja, my bro, my dagras nou nog. Voor die van jullie wat nou niet weten, nou, ik was ons hier bij die BDV. Ja, zo'n privilege on mine. Hij is er nice na. Oh, en ik moet zeggen, ik heb een great tijd gehad. Al die guys hebben een lekker tijd gehad. Ik heb samen met Silke gaan. Zij heeft ook een lekker tijd gehad. Haar vriendin heeft ook een lekker tijd gehad. Dat was net een vibe. Kan zien, zo'n zit die hele lijn geskipt bij de strijd VIP to jou wat popping man. Zoals even gezegd aan het begin van die video, man is Vangy Peak, kop tot toon aya. Hij zei nieuwe Vangy Peak trick, zoek mini nieuwe zodanen. In die nieuwe tempo, what's net voor die aanzien ze. Blow! Die headline was ook aangeschaft voor ons zo. Hij is Steven Cornelius, hij. Ouwe, nou alle duidelijke bro, hij. Bro, ja, dat maar nou al zeggen. No Diddy. Ik is een strijdman en ik moet zeggen, ouwe, die jongen, ik kak mooi rechter nieuwe, hij. Ja, dank ik is mooi. Maar ouwe, tot mensen jou beginnen betalen. Om net bij je plek uit te steken en mooi te lijken. Zij is nooit zo mooi in, hij. Ouwe, zo shout-out voor Steven Cornelius, die show was lit. Allemaal littelen genieten, zo. Ik ga mij definitief weer zien. Zij sapela klompie notas. Wij sabitare paras mai. Lekker body as mai. Kijk gauw, net. Right. Relax, ze zien net van mij. Wij sabitare paras mai. Zij lekker body as mai. Kijk gauw, net. Yo, right. Baby, if you strip, you could get a tip, 'cause I like it just the way you are. Talk to me, girl. Like wat ze top 10, ik is top 5, niks kak, nee, ik is al 5. En ik blij move en die honden om me is wat hij wat ze samen schrijft. Uit op in bro, hij zie elke weekend bro, nou we staan zij. En ik blij move, ik blij bizar, ik zie ja baby is na 5 on gang. Als die man niet van mij niet, wij zullen gang. Hij is niks 9